Even omdraaien, Walt. Even de lus bij hem erop. Of is dat hun touw? Het is geen ziel waar, want er stiet amper wien. Maar de zin is kind en elke nien had er weer nog te doen. Veel spanning eroverheen. Nou, meer is het altijd de dag van tevoren. Of die avond dat we hier naartoe varen. Dat is altijd wel weer een mooi gevoel. En nu, ja, dit is natuurlijk niet echt het begin. Het is niet het IFK's gevoel. Maar ja, nu is het gewoon even leuk even zeilen en kijken hoe het gaat met de ploeg en al dat soort dingen. Ja, het is meer een uitje dan dat je zegt van het kampioenschap. Maar buiten dat gaan we natuurlijk wel kijken of we ook weer voorin terug kunnen komen vandaag. Ja, het is gewoon de gezelligheid en gewoon ook wel de kick van het zeilen. Dus ik moet zeggen, ik was daarvoor helemaal niet zo van het zeilen. Maar door Jelle ben ik er een beetje in terecht gekomen en vind ik het toch wel heel leuk. Is het een beetje verslavend ook wel. En met de ploeg, we hebben gewoon een hele mooie ploeg. Dus het zijn ook allemaal vrienden, dus het is gewoon leuk en gezellig. Ja. Dat is een nieuwe vak, hè? Nieuwe spul van vandaag. Het scootje wordt kleermaken voor de eerste wedstrijd van het seizoen. De ambities binnen heeg. We zullen het afwachten wat het wordt nog vandaag. Wat verwacht je hem van het seizoen, dit seizoen? Nou, de verwachting is hetzelfde als vorig jaar. Wij gaan er altijd voor. En dan is altijd na de tijd in de nabespreking kun je zeggen van wat het geworden is natuurlijk. Dus, Je geeft voor het kampioenschap. ja, natuurlijk. Absoluut. Op naar het wedstrijdveld. 3 dagen wordt je zield. Vanuit het strand prima te volgen. Sneun is het de laatste dag van Lemmer Ahoy en weten we waar de kampioen is van de proloog.